Een opmerkelijke herbegrafenis in Dokkum. Menselijke resten die het 3 jaar voen binnen bij werk aan de markt, die waren van de middag opnieuw begroeven. Dat gebeurde bij het begraafplak aan het Zuiderbolwerk in de stad. We hebben alle resten van mensen die we hebben gevonden, die hebben we opnieuw begraven. Hier er is een hele mooie grafkelder gemaakt en er is een mozaïek gemaakt van alle stukken van de zerken die we hebben opgegraven. Dus de mensen zijn allemaal, die hebben een mooie definitieve rustplaats gekregen. De resten binnen sammelen in een knekelgraaf. Dat waard het officieel ontbleten. Het bijzondere aan gewoon resten is dat ze oud binnen. Heel oud zelfs. We hebben mogelijk het oudste graf van Dokkum gevonden. We hebben dat laten dateren met C14-methode, 7e, 8e eeuw na Christus. Die oude datering kwam voor de aanwezigen als een grote verrassing. Dat gilde ook voor de historische vereniging van Dokkum en omkreten. Vond ik wel verrassend om te jaren. Want wie eigenlijk voor het eerst dat zij bekendmaken dat die menselijke resten van Guangraven dat die zo oud waren. Want dat betekent eigenlijk dat er al voor Bonifatius hier op het terp in Dokkum begroeven waren. En dat is wel verrassend, vind ik. De oude resten gaan nu op het Zuiderbolwerk een mooie plak krijgen. Ik ben het helemaal neutraal natuurlijk, maar dat ziet er prachtig uit. Ook omdat het een hele mooie link met de historie had. En ik eredocht aan die meestelijke resten die hier herbegroeven binnen. Dus prachtige idee van de gemeente om dit zo op deze wijze te doen. Als er in de toekomst weer menselijke resten vonden worden in Dokkum, kunnen ik die een plakje krijgen. Na onderzoek zullen die dan ook op het begraafplak geplaatst worden.